Ja. Oké, kijk. Wauw. Gaat je oren uit en je maag binnen. Ja. Ja, ik voelde het echt hier... Net het concert van Pink Floyd. Ja, zoiets, ja. Maar dit is nog maar een F-16. Ja, dus ik ben heel benieuwd hoe het er gaat met die F-35. Ja, wauw. Ja, Nog even. En dan vliegen de in stee van F-16's alleen nog maar F-35's poppen Friesland. Mooi een soort Bombardier is het eerste taststel in 2019 onkwam op de vliegbasis in Ljout. En daar bleef het net bij. Maar de F-35 maakt het meer leven als de F-16. En dat valt op, in de hele provincie. In dit verhaal onderzoeken we wat dit Nijloe toch maar meesken en haar leefomjouwing. Wat denk je nu? Wat denk ik nu? Jeetje, kan ik überhaupt nog wel denken? Wat een herrie. Ja, dit was echt van een andere orde. Dit is echt wel... dit is meer dan 6 dB of zo. Dus, ik ben geen decibelmeter. Maar dit is echt heel veel luider. Ja. En dit is veel lager en ik voelde hem veel meer in mijn lijf. En dat gevoel van in je lijf, dat is dus iets wat veel verder voelbaar is. Want dat is het deel van het geluid wat niet snel afneemt. En dus dit gaat, ja, dat lichamelijk effect van die F-35 in de hele buurt gaat veel groter worden. Nou, hier is het eer, hè? Je ziet het eer. Ja, van de binnenkant werd het geluid, maar trillingen naar binnen komt. En dan komt het geluid door de gehoorgang, naar het trommelvlies. En dat gaat dus naar het slakkenhuis. En daar zit dan de trilharen in. En als het dus een enorm geluid wordt, dan krijg je dat die trilharen beschadigd worden kunnen. Nou, de grootste zorg voor mij is de gehoorschade, die het jank in. En de gehoorschade in de zin van dat eigenlijk echt wel gelijk permanent gehoorschade jank in. Als een F-35 stijgt of daalt, dan kun je dus dicht bij die basis houden dat het saluut is, dat het misschien met in ieder geval gehoorschade jank in. En dit is de aantal decibels. En als je dus maar heel kwad boven de 110 tot 115, dan is er wel een zeer grote kans op lawaaischade. Ja. In de jaren 60 had je hier, de jaren 70 had je hier de Starfighter. Nou, als die gingen opstarten, nou dat was een verschrikkelijke herrie, dat weet je nog. Ja, dat weet ik nog. Nou, Ja. dat is ongelooflijk. Ik vond het prachtig toen. En het hoge gierende geluid als ze binnenkwamen. Ja. Ja. Dat waren nog eens goede tijden. Ja. Nou, zo'n F-35 die maakt een heel zwaar geluid. Dus die activeert diep in onze hersenstam het gebied wat er is om ons te waarschuwen. En dat gebied dat in onze hersenstam, daar zijn we ons niet bewust van dat het werkt. Maar dat activeert het bewuste deel wel. En dat zegt eigenlijk van, hé, hier komt iets aan waar je naar moet luisteren.
In heel Friesland ondervinden meesken zwidder lood troch de F-35 dan troch de F-16. Doch blikken uit de recent onderzoek van Omroep Friesland onder rond 2000 respondenten. In plakken als Blessum, Deinum en Lekkum ondervindt een meerderheid van de meesken het lood van de F-35 als oerlest, zo'n 10 tot 80% van de bewenners. In Kwonplak een vierde van de basis vinden de inwoners het lood haast lieke hinderlijk als in Lekkum en Blessum. De meesken ondervinden oerlest onze de F-35 vergelijkje met het lood van de F-16. Helemaal rustig. Kijk, dit is een F-35 die net landt. Zie je dat? Zoals je ziet, hè, je kunt hier het vliegveld al zien. En ja, als je dan van hier weg startte vanaf Jelsum, dus dan komen ze hier zo. En zo ongeveer halverwege de baan gaan ze dan de lucht in. En ik zelf woon hier, het derde huis hier, dus het is heel vlakbij. Dus ja, dat is wat je hoort. En als de wind die kant op is, dan kun je het ook flink ruiken. Hè? Je zit hier dan echt in de kerosinestank. Dus ja, het is heftig. Het is heftig. Maar ja, je wist het ook 40 uur verlien. Doet jou je kamer dat je een vliegbasis ja, zeker, dat wist ik. Ja. Absoluut. Je weet dat ze daar zijn en je weet dat een bepaald type toestel daar is. Maar als er in één keer heel iets anders komt, wat ook veel meer lawaai maakt, ja, dat merk je na 40 jaar ook nog. Hè? Dat wordt toch een iets ander verhaal dan voor die tijd. Des te meer je negatieve emoties hangt aan een bepaalde bron, des te gevoeliger je ervoor gaat worden. En des te groter de hinder wordt. En des te meer je de negatieve emoties aan gaat hangen, enzovoort. En zo kom je in een zelfversterkende loop. En dat zorgt dus ook voor dat er in de buurt van zoiets als een vliegveld hier, dat er dan twee groepen zijn. De mensen die het geluid heel gemakkelijk kunnen negeren en de mensen die dat niet meer gemakkelijk kunnen negeren en dus altijd gestoord worden. Om meer grip te krijgen op het lood van de F-35 staan er rondom de vleerbasis 15 microfoons. Zij vormen het loodsmeet net. De meetpunten registreren continu de loodsniveaus van de vleertuigen. Zij kan via een speciale website zien worden of het lood binnen de saneemde loodscontouren bloot. Waar we nu staan is normaal gesproken ook zo'n patatzakje met een meter erin. Alleen die is nu dus even uitgeschakeld en die gaat Andreas zo meteen weer aanzetten. En dan kunnen de omwonenden weer continu de waardes aflezen. Dit is een hele wichtige meter die het weer heeft, want dit is wat wij nemen een contourmeter. Wij nemen dat van gemak altijd, maar het is een soort badkuip die ligt voorin met water en als het vol is, zit het vol. En als dat mooi lood is, als die badkuip vol is, dan stopt het nooit vliegen. En dan moet het oor hier mooi weer verder, want dan is de badkuip wel leeg en dan moet je weer opnieuw beginnen. Maar hier gaat het met name ook om steeds maar het totaalplaatje even van wat is nou het aantal decibels, wat zo'n vliegtuig altijd hier vanuit de vleerbasis omheen gaat, of andersom, als ze daar waar komen en ze gaan weer, ze dalen weer, van wat wordt hier dan exact meten en komt dat oorien mooi wat er in de contour berekenen is. Ja, als je echt denkt dat de overheid zich niet aan haar eigen regels houdt, dan is meten een goed idee. Maar niet meer dan dat. Want het enige wat je kunt doen, wat je kunt bereiken, is dat de overheid zich precies aan de regels houdt. En dan houdt het op. Ben je uitgemeten? Ja, je kan door met meten, maar je bent uitgepraat. Margriet wennen Jerrenvlien in Marsum. Want vroeger weer dit iepen, dit bosje is nog net zo heel oud. Maar troch het lood van de F-16 is ze intussen verhuizen. Ik wist het nou dus echt net goed met Sjen. Maar de eerste jochten daar nog wel. Nou ja, als ze opstijgen, dan is dat, dan ben ze echt heel leeg hier. Hè? Dan ben ze nog helemaal net op hicht. Hè? Dus dat weer gewoon echt even donker in het huis. Nou, dan loodkamer achterom. Hè? Eerst zeggen dus dat donkere en dan kwam dat lood er nog een keer achterom. Net mijn hobby, hè? En dit is het? Dit is het huis waar ik 34 jaar in wennen in Marsum.
Het vervelende vond ik dat je dus de vogels net jedden. Dus als ze vleien, dan moesten ze de rutenbal dichtwaan. En dan jedden ze verder dus geen omjouwingslood. En die huizen zijn eigenlijk net gebouwd om sabbat te isoleren. Dus de moorden tussen de twee huizen zijn heel gehoorig. Of lieken gehoorig als in orenbuurten. Dus als je dat heel teruggooit, dan word je dus eigenlijk meer dan in een normale situatie. Hè? Want dan gaat dat lood wel voort. En als je nou zus naar dit huis, wat denk je dan? Mooi huis, maar fijn dat je voor het binnen. Ja. Ja, kom maar binnen hoor. Ja, jullie zeggen ook niks. Nee, dat is juist de bedoeling. Nou, als we gaan meten, moeten we eigenlijk een beetje stil zijn. Dus ik praat nu even, maar ik zet hem zo meteen aan. En dan kunnen we even kijken of we iets kunnen meten. Ik heb hem nu aangezet. Ik zet hem op slow meting, dus een langzame meting. En ik zet hem op maximaal. En nu moeten we eigenlijk stil zijn. Wat zeg je nou hier op deze meter? Nee, je ziet nu, hij staat nu op 60 dB, stond hij net. Je ziet als je praat, als ik wat harder praat bijvoorbeeld, dan zie je al dat hij naar 70 gaat. En dat is natuurlijk wat je wil meten. Je wil meten wat de piekbelasting van het geluid hier in huis is. Kijk, er is niks tegen meten, maar je moet er niet de verkeerde dingen van verwachten. Als het gaat over afspraken die bijvoorbeeld gemaakt zijn, dan kun je met meten dan gewoon kijken van hoe houdt men zich aan die afspraken. We produceren niet meer dan zoveel piekgeluid. Nou, prima. Kan je in zo'n meetding kan je dat goed vaststellen. Maar als het gaat over de kwaliteit van de leefomgeving, ja, er is geen manier om dat in een decibelmeter te doen. De F-35's worden dicht bij de vleerbasis, maar ook de boeten zowel om als in huis jet. Kwaaiem, Jelsum, Ingelum en Marsum liggen het dichtst bij de basis. En daar wordt de F-35 goed ta heel goed jet. Maar daaromheen in Biegelikstiens, Dijnem en Lekkem is het lood ook goed ta heel goed te jetten. Opvallend is dat meesken in plakken vierde van de basis, zoals Frenscher en Holwert, het lood ook vernemen. Ik ben Jan Barkmeijer, dus geboren en getogen in Kolm. Zit hij 30 kilometer hemelsbreed van Leeuwarden. En kijken met de westenwind, dan horen wij het natuurlijk dat ze ook omhoog gaan. Ik kan je precies vertellen van, het is oefening, ze gaan omhoog. En dat ze naar beneden komen, 's morgens om 12 uur of 's middags om 4 uur. Al geen de mensen weer, dat horen we hier echt. En wat jij jou dan? Een behoorlijk pittig gebrom. En vooral als ze hier even aan het oefenen ben, hier boven de Lauwersmeer, zeg maar. Nou, en ze zet ik daar, dan krijg je het piekenvel haast op adem. Zo indringend is dat geluid. Ja, dat kist niet omheen, dat merken we. En als het lang duurt, dan denken we ook wel, nou, dan mag het ook wel ophouden. Hè? Maar ja, het hoort er een beetje bij, het is noodzakelijk kwaad, hè? Denken wij wel eens. Ze moeten oefenen. Alleen het is soms wel eens wat pittig, ja. Ja. Maar dan is het de vraag, ta hoe vieren, mag je dat accepteren? Ja. Dat is een grens ergens. Maar waar is die? Ja. Op het moment is er bij ons nog niet aanwezig. Maar als er nog meer komt en nog meer oefenen, dan zei je op een gegeven moment, nou is het wel genoeg geweest, denk ik. Ja. Als het kan, is het op Leeuwarden gebruikelijk dat je in ieder geval niet over die dorpen probeert te vliegen. Dus voor zover mogelijk is, en die regel bestaat nog steeds, proberen we dat zoveel mogelijk te vermijden. Alleen helemaal vermijden kun je het niet. Het ligt soms ook aan de manoeuvres die we uit moeten voeren voor het werk. En dat zie je dan wel als je bijvoorbeeld een duikvlucht moet maken hier in de buurt en weer opklimt. En dat is dan op 3 of 4 kilometer hoogte. En zeker als dan de achterkant van de motor gericht is op de grond, ja, dan zijn er bepaalde gebieden waar je dat heel duidelijk hoort.
Het geluid wordt niet alleen hier rond de vliegbasis nu opgemerkt, maar ook daarbuiten. Ja. Omdat de F-35 nou eenmaal meer geluid maakt. Ja, en ik vraag me dat dus wel eens af. En dat is echt oprecht een vraag. Niet als zijnde dat ik dat niet geloof. Maar ik vraag me af, is dat omdat mensen meer thuis zitten? Is dat omdat mensen weten, er is een F-35, dus ik heb er last van? Want dat hoor ik ook wel. Dat mensen zeggen, ja, het is zo erg, die F-35 die hier vandaag overkwam. En dat is dan iemand bijvoorbeeld die uit een provincie belt waar niet eens F-35's hebben gevlogen die dag. Dus soms wordt de correlatie ook gemaakt met F-35, want er is iets met geluid. Terwijl het geen F-35 is. Dus dat blijft ook altijd zoeken naar van ja, in hoeverre kun je nou moeite doen om die hinder te voorkomen. En soms is het gewoon, ja, wat je ook doet, mensen zullen het toch als hinder ervaren. Nou, het is mijn hobby, hè. Nou, dat is iets met, dat je met iedere hobby hebt, hè. Wat trekt het mensen aan? De een die gaat naar Formule 1, de ander die gaat vissen. Nou, en ik sta hier te kijken. Vliegtuig is de hobby. Nou, mijn vrije tijd ben ik zoveel mogelijk hier. Een beetje foto's maken, filmpjes. Dat is hartstikke mooi. Nou, en de scannercommunicatie, je ziet het hier wel op mijn fiets. Ik kan ook al het luchtverkeer luisteren wat er gebeurt. Dus ja, dat is gewoon een hartstikke mooie hobby. Je had geen probleem mooi dat die F-35 hier vliegt? In het geheel niet, nee. Nee, jou komen ervoor om de foto's van te maken. Ja, prachtig mooi. En ik kan me voorstellen, als jij hier woont, waar je overigens bewust bent gaan wonen, laten we het even voorop stellen, dat je er last van kunt hebben. Nou ja, het maakt wel wat meer lawaai, ja. Maar ik hoor ook dat er van de 500 klachten die gedaan worden, dat door 3 mensen in Marsum wordt gedaan. Dus we moeten die maar verhuizen, denk ik. Dat zijn we ook voor de klachten af. Ik vind het een beetje zielig om daarover te praten. Er is meer. Er zit veel meer achter dan alleen maar een beetje last hebben van een beetje geluid. Als dat nou een geluid is wat de hele dag door aan je oren zit, dan zeg ik ja, nou wordt het tijd dat het wat anders wordt. Maar dit zijn allemaal momenten. Sorry. Dit is een F-35, hè? Je hoort hè, het hele donkere geluid. En wat denk je dan? Nou, je het zo in hoezeer, Ja, weet je, wij zijn dat natuurlijk best wel... wij weten dat. Hè? Wij weten dat we dat horen, dat we dat ook in huis horen. Dus ja, zolang dat een beetje zeg maar, binnen de normen is, ja, dan heb ik daar niet zoveel moeite mee. Maar als dat de hele dag doorgaat, ja, dan is het wel heel vervelend. In alle Friese regio's neemt de negatieve invloed op het duisterglibben flink toe. Als 30% van de mensen krijgt boeten de basis in Deinum, Blessem en Lekkem, zou dat het een heel negatieve invloed had, wielens dat voor de komst van de F-35 maar 8,3% weer. Als 40% van de inwoners van deze dorpen zou dat de F-35 haar libben een beetje negatief beïnvloedt. Maar ook in Haas, Holwert en de Gediek zou 22,8% van de inwoners dat de negatieve invloed heel slim is. En het is absoluut unfair om tegen anderen te zeggen hoe ze zich moeten voelen. Het is bijna hetzelfde als van je moet die muziek niet lelijk vinden. Nou, hoe kan dat? Of je moet die muziek mooi vinden, of wat dan ook. Dat lukt ons niet, want het is heel erg persoonsgebonden. En met die vliegtuigen is het wel een klein beetje anders, maar het lijkt er wel wat op. Sommige mensen die vinden dat machtig. We zagen ze daar, bij de spottersplek. En die kun je niet gemakkelijk stressen met dit soort geluiden. Maar de mensen die daar niet zijn, en dat is dan denk ik het grootste deel van Friesland, die zit daar wellicht voor een goede reden niet. Want die gaan die herrie echt niet opzoeken. Sterker nog, die zoeken de rust op. En als de herrie dan naar hun toegebracht wordt met hele grote vliegtuigen, dan zullen ze dat niet op prijs stellen.
Ik ben dus verhuizen naar Blessem om van dat overdadige lood uit te komen. En eigenlijk is de F-34 nou weer een stoorzender in mijn dimmen. Als mij de honger in, die is er gewoon echt bang voor, dus dan kan ik wel weer naar huis. Ik heb een vriendin aan de telefoon, dat kan net. Ik ben aan het werk, dat kan net. Ik luister naar muziek, dat kan wel uit. Het beperkt me in mijn dwanenlitten. Ja. Wat doet dat lichamelijk mooi, die? Ja, dat vind ik moeilijk te zeggen. Ik verneem wel dat ik er zenuwachtiger van word. Hè? Dat sandaal is dat het on en oor gaat, omdat je het net voorspellen kan. Ik denk dat ik dat het lastigst vind. Ja, er zijn gewoon momenten dat je echt in de botten zit. Liek als vroeger in Marsum. Dat gevoel. Maar dat gebeurt echt. Ja? Die trillings die gewoon echt in je lichaam zitten. Dat is ook wel onderzocht, hè? Dat er op hart- en vaatziekteniveau wat kan gebeuren. Hege bloeddruk, sliepklachten, volle meer concentratiestoornissen. Ja, er zijn op meerdere gebieden is wel op je gezondheid invloed. Zeker als het natuurlijk herhaaldelijk is of langdurig. Hè? Dat is wel heel verschillend. En dat het wel op meerdere organen eigenlijk invloed. Dus het is echt dit taststel, het jouw oorloed, wat ik... het is een soort grizzlybeer wat door je heen komt. Zo leeg en zwier en ja, het gaat je door merg en been. Als je nooit in die drukte zit en alleen maar nu en dan eens eventjes een vliegtuig over je heen hebt, nou ja, dat kan iedereen wel. Maar gewoon structureel, op momenten dat je het wil of dat je het niet wil, die vliegtuigen over je heen hebben en altijd die druk ervaren, dat is heel wat anders. En ik vind het altijd heel verrassend dat heel veel mensen dat toch nog goed kunnen. Maar het vraagt wel wat van je. Je zit lekker in je huis en dan komt er zo'n vliegtuig en het maakt niet uit wat je aan het doen bent en hoe je je huis isoleert. Het huis trilt mee en het doet mee. Het is niet te blokken. Zo is het weer opnieuw verhuizen? Als dat echt gebeurt, als het je dus achter elkaar terug zit en ik kan je net gewoon functioneren, ja natuurlijk, dan moet ik hier weg. Ja, ja natuurlijk. En als je even mooi de eigen van een oud-commandant hier nooit zeggen, nooit die meetpunten. Wat vinden jullie er dan van? Nou, ik vind het goed. Ik zou het in mijn tijd ook wel gehad willen hebben. Omdat je dus niet altijd maar in de verdediging hoeft te gaan van... nou nee, zo gebeurt het niet of zo is het anders en we proberen het zo. En je kunt nu gewoon steeds verwijzen naar het meetnet. Ja, en dat geeft de ware waardes aan. En dan zie je dus ook de verschillen. Dat het soms wat hoger is, soms wat lager. Ja, en dan moeten ze dus tijdens die laatste kilometer die je hier zo ziet... moeten ze zo nu en dan op bepaalde plekken gas geven. En dat is ook wat de omwonenden altijd zeiden van ja, maar niet elk vliegtuig is hetzelfde. Je kunt nu op het geluidsmeetnet heel goed zien ja, dat ook een vrachtwagen, dat kan ze verstoren natuurlijk. Maar overtrekken, sorry, ik kon het niet zien. Maar je ziet dus duidelijk dat er op verschillende plekken gas gegeven wordt om te corrigeren, om goed bij die baan te komen. En dat geeft dus die verschillende waarden. Dus er kunnen 4 vliegtuigen achter elkaar binnenkomen en die kunnen alle 4 een andere waarde. Ze zitten in dezelfde val als waar de hele samenleving zit. Dat we wel geluidsniveau beleid hebben en daar is dat meten zinvol voor. Maar dat we eigenlijk ook hinderbeleid zouden moeten hebben, maar dat hebben we niet. Hun probleem is dat ze hinder hebben. Hun probleem is niet noodzakelijkerwijs het geluidsniveau. Alleen dan weten we nou hoe vol dat is. En dat wisten we van het net. En nou kunnen we dat dan nog van al deze meetpunten, kunnen we dat wel nagaan en weten we dus echt van, waar praten we nou feitelijk over? Maar ik ben het met je eens, aan het lawaai verhoort het niks. Dat gaat er net voor. Wat we moeten gaan doen is dat we hinderbeleid moeten gaan opzetten. En hinderbeleid is gewoon gericht op het voorkomen en het in kaart brengen en het verminderen van hinder. En vooral onnodige hinder. En daarvoor moet je dus heel goed luisteren naar waar
er hinder optreedt. En dan moet je gaan kijken van kan je in die gevallen wat doen, op andere manieren vliegen, huizen beter isoleren, andere mogelijkheden bieden. En er zijn er heel veel dingen die dan mogelijk zijn. Maar die zijn alleen maar mogelijk op het moment dat je daar hinderbeleid gaat maken. En nu zitten we dus in die situatie dat we wel meten, we voldoen aan de norm. Nou, dat betekent stik maar verder. Ja, en dat is zo unfair. Deze mensen die hier zitten, die moeten zoveel herrie krijgen ze over zich heen. Een uitdaging die bijna niemand in Nederland heeft. En daar moeten ze helemaal in hun eentje op een of andere wijze mee omgaan zonder echte hulp. En wat is dit nou? Dit is een F-16. Hier kan ik wel mee leven, weet je. Daar heb ik geen probleem mee. Was het altijd maar zo, dan zou je mij niet horen. Is het niet in dit verhaal gewoon een kwestie van maar weer eraan wennen, aan het geluid? Nou ja, hoe dan ook is dat best wel een goed idee. Maar dat wil niet zeggen dat je bij de pakken neer moet gaan zitten. Want als je hier aan went en de volgende keer moet je aan iets anders wennen en je moet dan weer wat anders wennen. Nou, het wordt steeds moeilijker om eraan te wennen. En het nette resultaat is dat je op een gegeven moment gewend bent aan een hele slechte situatie. Dus een rare balans zien te vinden tussen je kwaliteit van leven, ondanks deze vliegtuigen, niet al te ver laten inperken. En tegelijkertijd, wat er aan hoge kwaliteit is, nog veel beter beschermen dan je tot nu toe al deed. Rond 80% van de respondenten had nog neer een klacht inzinnen over het lood van de F-35. Hier zitten ook meisken tussen die het geen last hebben van het lood van deze vliegtuigen. 8,7% had één keer een klacht inzinnen. 10,9% van de deelnemers had dat meerdere keren dien. Meisken vreeg je haar af of het zin had om een klacht in te zinnen. Ik zou zeggen, ja, dien een klacht in, maar hou het daar niet bij. Zorg ervoor dat die niet genegeerd wordt, dat die niet alleen maar opgeteld wordt. Dat er niet alleen maar gezegd wordt, oh, we hadden 375 klachten. Oh, dat valt wel mee. Oh, dat is wel heel erg veel. Nee, er moet echt wat mee gebeuren. En daar moeten we als burgerij dus heel erg alert zijn en zorgen dat we gebruik maken van de mogelijkheden die er zijn en gewoon niet accepteren dat het slechter wordt. Maar dan moet je dus vroeg in de plannenmakerij zijn. Als je te laat bent, zoals hier, ja, dan vrees ik dat het heel diep slikken is en dat je maar mee moet leren omgaan. Helaas. Je moet eerder zijn in het proces.